Mijn naam is Remy Maassen, lijsttrekker voor D66 Venlo. Een gemeente waarin iedereen zichtbaar zichzelf kan zijn. Dat is onze droom voor onze gemeente. En daarvoor hebben wij een aantal hele concrete punten in ons programma staan. We willen ervoor zorgen dat mensen uit de LHBTI-community elkaar kunnen ontmoeten. Gewoon op een hele fijne plek waar je gewoon elkaar kunt vinden. We willen ervoor zorgen dat onze communicatie vanuit de gemeente dat die inclusief is. Dat we niet meer praten over meneer of mevrouw, maar dat iedereen zich daarbij thuis kan voelen. We willen ervoor zorgen dat als jij arm in arm loopt met een partner, of dat nu een partner is van hetzelfde geslacht of niet, dat je dat gewoon kan doen in onze gemeente. En dat we discriminatie keihard aanpakken. Wij willen ervoor zorgen dat iedereen hier in onze gemeente zich thuis voelt. Welke gender, welke kleur, welke geaardheid, wie dan ook. Iedereen moet zich in onze gemeente thuis kunnen voelen. Iedereen moet in onze gemeente thuis kunnen komen. En daar gaan wij als D66 Venlo voor zorgen. Dank u wel. Mijn naam is Remy Maassen, lijsttrekker voor D66. Mijn naam is Roel Konings, ik ben nummer 15 op de lijst van 1 Lokaal. Vanaf de afgelopen periode hebben wij ons hard gemaakt om inclusiviteit als A-dossier mee te nemen in de gemeenteraad. Net zoals het ontstaan van het COC geloven wij dat de kracht zit midden en van onderuit in de samenleving. 1 Lokaal doet niet aan doelgroepenbeleid. Of je nu van westerse afkomst bent, niet-westerse afkomst, hij, zij, hun, rode haren of blonde haren, het maakt niet uit, zolang je je maar veilig voelt en lekker in je vel zit. Wij ondersteunen zoveel als mogelijk LHBTI-organisaties, net zoals dat wij andere organisaties in de gemeente zullen ondersteunen. Voorlichting geven op scholen is daarbij een belangrijk onderdeel. Het lijkt wellicht dat dit onderwerp de afgelopen jaren wat meer naar de achtergrond is geschoven en daar is zeker voor het COC en de gemeente werk aan de winkel. Het feit dat er de afgelopen jaren minder bijeenkomsten georganiseerd zijn vanuit het COC in Venlo is een teken dat ook hier werk aan de winkel is. Het is belangrijk dat jongeren een plek hebben waar ze zich veilig voelen en waar ze terecht kunnen met al hun vragen. Ook voor oudere LHBTI'ers is dit natuurlijk ontzettend belangrijk. Als regenbooggemeente zullen we zoveel mogelijk een inclusief beleid ondersteunen. En met het tekenen van het regenboogstembursakkoord staan wij hier als 1 Lokaal volledig achter. Ook het stimuleren van het roze lopercertificaat vinden wij heel belangrijk. Want het feit dat er slechts 4 instellingen in Limburg zijn die dit certificaat voeren, geeft aan dat ook hier veel winst te behalen is. 1 Lokaal is een inclusieve partij voor en door alle inwoners van Venlo. Diversiteit, iedereen hoort erbij. In 2019 zette Groot Venlo zich op de kaart als regenboogstad door Roze Zaterdag. Ik vind het belangrijk dat we die trend doorzetten en dat we in gesprek blijven met iedereen die tot deze doelgroep behoort. We hebben nou eenmaal die titel gekregen. Er moeten mensen uitgenodigd blijven om samen te kijken welke projecten gecreëerd kunnen worden als het gaat om deze doelgroep. En dat samen met COC Limburg. Ook moet projecten als Roze Loper voortgezet worden, zodat ook iedere oudere in Venlo zich veilig voelt hier in de verzorgingstehuizen. Veiligheid staat voorop en dat geldt voor iedere Venlonaar die hier woont en die Venlo bezoekt. Mijn naam is Hanne Geurt, CDA, plek 6. Hoi, mijn naam is Jade Joosten en ik sta op plek 6 voor GroenLinks Venlo. GroenLinks Venlo is altijd fervent voorstander geweest van verdere emancipatie van de LHBTI-gemeenschap. En manieren om dit te doen zijn van vroegs af aan beginnen hiermee. Want steun vanaf de middelbare school is een heel erg belangrijk deel. Daarom denk ik dat het belangrijk is dat de gemeente samenwerking met GSA's moet bevorderen. Dat we samenwerking met het COC moeten bevorderen. En dat we sowieso meer ruimte moeten creëren voor de LHBTI+gemeenschap hier. Want dit begint vanaf vroegs af aan. Als we zorgen dat er safe spaces zijn voor deze mensen, waarin zij zelfexpressie kunnen tonen, waarin zij zichzelf kunnen zijn, waarin iedereen ongeacht gender, huidskleur, seksualiteit welkom is, dan kunnen zij zien dat zij ook bij deze stad horen. En dat kunnen we doen door samenwerking met Roze Zaterdag, door samenwerking met culturele instellingen zoals Grenswerk en door meer dagen te creëren voor ze, door de regenboogvlag op te eisen tijdens de Coming Out Day en door transgender mensen te steunen met sociaal netwerk. En op deze manier kunnen wij ervoor zorgen dat de gemeenschap zich welkom voelt. En verder vinden wij representatie ook heel erg belangrijk. Er staan op onze lijst een aantal mensen die zich identificeren als LHBTI+er, als trans. Ik ben zelf biseksueel. En ik denk dat het ook belangrijk is om te onthouden dat we met mensen moeten praten en niet alleen over ze. Dus wanneer we het willen hebben over LHBTI-emancipatie, moeten we laten zien dat we niet alleen weten dat het er nodig is, maar dat we ook die mensen uit moeten nodigen. Ga met ze rond de tafel zitten. Ga kijken naar waar zij behoefte aan hebben. Wat we kunnen helpen voor trans mensen en hoe we ze welkom kunnen laten voelen. En alleen dan kunnen we de emancipatie waarmaken zoals die hoort. Wij hopen op een inclusief Venlo waarin iedereen zich welkom voelt.
Ik ben Reza Klabbers en ik sta op plek 8 voor de PvdA Venlo. Recentelijk is in de Amerikaanse staat Florida een wet aangenomen die in de volksmond de Don't Say Gay wet wordt genoemd. In deze wet staat geschreven dat in klassen niet meer gepraat mag worden over genderidentiteit en seksuele identiteit. Dit zou dus betekenen dat ik in mijn klas het niet meer zou mogen hebben over op wie ik verliefd ben of wie ik ben. Ik zou dus niet in de klas openlijk mogen praten over mijn biseksualiteit. Dit zou betekenen dat ik op school niet van mijn vriendin zou mogen houden. Nu klinkt dit misschien hypothetisch of als een ver van mijn bedshow. Maar ook hier, in Hartje Venlo, hebben we het liever niet over homo's of mensen die anders zijn. Mensen die in het verkeerde lichaam geboren zijn. Want dat vinden we lastig of daar zijn we bang voor. En ook hier kan ik niet met mijn vriendin door de gangen van de school lopen. Een niet aangenomen deel van deze Don't Say Gay wet is een clausule waarin staat dat leraren verplicht, wanneer ze erachter komen dat een leerling een afwijkende gender- of seksuele identiteit heeft, dit verplicht aan hun ouders moeten vertellen. En ook dit komt in Venlo nog steeds voor. Recentelijk is een vriend van mij verplicht bij zijn moeder uit de kast moeten komen omdat zijn school erachter is gekomen dat hij in het verkeerde lichaam is geboren. Dit schokkende verhaal heeft mij tot de realisatie gebracht dat ook in Venlo we nog steeds een achterstand moeten inhalen. Ook in het o zo tolerante Nederland zijn er nog steeds gevallen van mensen die niet zichzelf kunnen zijn of niet van mensen kunnen houden waar zij van willen houden. School zou voor jongeren een veilige plek moeten zijn, waar ze thuis kunnen komen, waar ze kunnen houden van wie ze willen houden en waar ze zichzelf kunnen zijn. Daarom pleit ik samen met de PvdA voor gemeentelijke hulp op scholen. Samen met het COC moeten we gaan kijken naar een verdere ondersteuning van GSA op scholen. Zo kunnen we een Venlo creëren dat open staat voor iedereen. Dit is een probleem dat we echt alleen samen kunnen oplossen. Dus laten we kijken naar een Venlo waar echt iedereen thuis kan komen. Waar ik kan houden van wie ik wil houden en kan zijn wie ik wil zijn. Dat is een Venlo waar ik wil wonen. Dank u wel.